Albrecht van der Merwe. In de eerste tijd van 45 tot maar 3 seconden voor de stoel. Fiona Meintjes. En de derde plek, Jan Koen. De tweede plek van Jan Koen. En de eerste plek met de tijd van 48,97 seconden, ABV Step. Welke anderen? Nico, sei só abrir pé, trem.